welkom allemaal. Mevrouw de zeer het ceremoniemeester Frank doet allemaal welkom heten. En wat ziet dat je er ziet. Dit is een droom voor mij dat hij nu goed kunt. En de droom van deze kleine jongen om het ouders boven op de wereld te mogen staan. En je zult hem niet kwalijk nemen dat ik toch even mijn papa en man speciaal wil nemen om ze te bedanken dat ze dit voor mij mogelijk maken. Bedankt. Dank aan burgemeester Hans Verheijen voor het vertrouwen om mij deze sleutel te geven. Nu heb ik de macht over Osbergen stad. Dan kent je lekker van de gemeente op Stadland en even niks en je kop om aan te denken. En even lekker aan de wolk in de wijn. En even lieden en alle dagen wenken. En even lieden die je niet voor altijd denkt. Ja, tot voorbij. Je moet niet de handen rennen. Dat moet je maar straks even zo heel aandoen als burgemeester. En het vertokken van rennen. Laat de auto deze dag maar staan, want de parkeerplaatsen liggen veel te niet recht. Wat 3 maal zoveel als in Noord als bij ons. En wat briefverschil betreft, en wat het briefverschil betreft, dat is niet duidelijk. Vlaggenniken en Vlaanderen. Vanaf nu wordt alles deze 3 dagen alles in Osbergen staat. Hier is de sleutel en daarmee zijn we even verlost van die van de gemeente. En die hebt geen gekozen, hè? Die opa Bert, de 8e, of de 8e Bert, of de 8e oppervlagers. Ik weet het even niet, met al die cijfertjes van de meester. Een opper mij vroeg of ik jubileum stadsprins van de Vlaamse wilde werden, maar daar hoefde ik dan niet lang over na te denken. En als ik nu naar de politiek in onze stad kijk, leek het wel of er ook niet lang over zaken, of leek het wel of die ook niet lang over zaken nagedacht. Of ze het vuil te waren. Kijk wat er in de laatste jaren echt is gebeurd. De Glane Broek wordt nu een centraal sportcomplex van Ooststad. Hoe lang is het stadion over nagedacht? En het vernieuwen van de stadscentra. Dat is echt niet over nagedacht. De verkoop van het gemeentevergelijk wordt alleen nog af en toe gebruikt als filmset van die vriend van de stad. De verkoop wordt nog onderdag. Of wordt er niet nog even nagedacht? Die arme ambtenaar. Hoe lang zit ik die al te wachten op de groeiplek? Dan moet ik nog weer over nadenken. Ja, die regeldeals die zijn eigenlijk goedgekeurd. Maar ook dat worden ook plannen en daar een andere over nagedacht. Oké, de gras van de Noord heeft weer water. Hopelijk stopte daar de kraan nog een neef van dekking. Maar ik zag vandaag in de krant dat die toch weer zijn ingestopt. De vlaggen van de oude prins Robert en ook de vrouw en een nieuwe soort vis uitgezet. De flagot. Emile wil het toonfest en een wijntje brengen. Familie Opa Frans, jarenlang in de jury van de grote Wereldstad-optocht, heb ik geleerd op de goede manier naar de zaken te kijken, te beoordelen en keuzes te maken. En daarbij zal mijn eigen creativiteit me gaan ondersteunen. Nu ik aan de markt ben, zal ik deze 3 dagen vuiling in gas alleen goed uitgewerkte ideeën op tafel komen. Met een goede balans tussen kleur en materiaal. Het onderwerp duidelijk uitgelegd wordt en voor iedereen die begrepen zal geven. Het mag kritisch op zijn tijd, maar altijd met respect. Met deelname door een bondsgezelschap wordt iedereen is uniek en niemand staat aan de kant.
En daarbij vooral niet blijven hangen in oude ideeën. Maar ben eens creatief en denk goed na. Niet te lang. En maak keuzes. Want zoals wie gezegd, als we blijven doen wat we deden, dan krijgen we weer wat voor heien. Het beste burgemeester voor heien, of is het weer heien? Kijk je ook naar televisie? Toch niet naar die uitzendingen van de gemeenteraad, toch? Dat koers waar ik meer vuur en vlam in zitten. Misschien dat de vlam van het toegebok gaat geen bijdragen dat die debatten weer gaan vlammen. Met die 7 maal 11 uur komen die ook weer richting aan de strijd. Want nu weet ik wel wie is de mol. Ik snap er niks van. Niemand liet een ander te vertrouwen. En op het laatste liet toch weer eens anders niet te krijgen. En kom er dan nog maar eens achter met hier alles mee te bedoelen. Nee, dan kijk je toch leven op een prins, zoekt vrouw. Zeker als vrienden aan de stad. Je had eigenlijk meer vlak voor mijn uiterlijke klanten hulp verstopt. Als ik die mannen van de stad goed heb begrepen, waren het de bokkeriers die alle en dadelijk hebben begraven. Want het geen hint is om ons schön dadelijk in de toekomst te gaan inrichten als natuurbegraafplaats. Meer dan 4 doet een graven moeten er komen. En dan zijn de gravinnen nog niet mensen geteld. Hopelijk zetten ze direct op, anders hebben we nooit sprake genoeg. Dit soort ideeën ga je zeer jong niet laten gebeuren in mijn regeerperiode. En al kijkt misschien iedereen nog wel naar de prins van de Vlaamse die jubileum. 7 maal 11 jaar rijden we de vaste landen in Oostwersen. Samen met mijn vriend van de Uren, de Kroonkelijn, de Zwantenbollers en de Schouwzoeken. En misschien is het dan nu juist de stad met een geweldige jubileumslager voor de Vlaamse kunst. Daar mag je dwars op zitten. Nee, deze 3 dagen kan ik meer richten op de belangrijkste zaak van de onbelangrijke zaak denken. De vasteland. Want als nu de kant, dat heb ik van mijn oude opa, raak ik immer de juiste dood, breng stunning in de bloed en laat ik iedereen genieten en zorg voor hen. En met mijn creativiteit breng ik kleur in de vasteland en schilder ik dit schone jubileum 7 maal 11 en voor het goed doen, het bloed. En met de opbrengst kennen die dat schöne kinderfeesten organiseren en kennen schön momenten hebben, die zich nooit meer zullen verkrijgen. Daar wil ik nu artistieke gegevens voor inzetten. Bedankt aan mijn opa. Bedankt. En je mag erop vertrouwen dat de Vlaamse dit PR-technisch als goed in de grond vesten. Ja, vasteland. Dit jubileum is bijzonder. De Vlaamse hebben het creatief aangepakt. Want kunst is kansrijk. Kijk nu maar naar de kanje van de jeugdwet. Wim Jessen. Hij kent fantastisch dans en Wim, ik doe het niet nog. En nu de gemeente weer bezoekt over een richtige stadsdichter het gestart van sterrenheersen laat Oostwerstad te bewijzen. Voor de komende dagen wil ik Rick Smit, winnaar van de Jean-Jan Wisseltrofee, ook naar het jeugdprijs Vinde Jerste, benoemen tot Werstad Dansmeester. Laten we weer onder die aanvulling gelijk richting laten wachten.
Ik start tijdens is de blazen. Samen met mijn uitstaande kerk en ik. En startprint vinden eerst, of startjeugdprint vinden eerst en een uitstaande meest. Van veel is nouveau. Iedereen zegt dat meneer Pastor het gebeurde. En meneer Pastor, voordat we op S komen halen, is hier nevens de aanvastheid, maar gelijk aan de vaste laag. En net mijn ervaring in de zorg, hoef je ook geen zorg te maken. Zorg helemaal dat je u amuseert. En de zorg efficiënt vergeten. En dan zou ik samen met u allemaal en de Rotterdamse Vlaamse met ons waren dat Vlaams. En ik wil u nu aansluiten met van God. Genees van het leven, zolang dat je me kent, maar spaß en plezier en de lijst op maar in. Want de 3 klachten Allah. Gelijk Allah. Bij de eerste. Als je gewoon genoeg zodat kunnen communiceren, allemaal helemaal